De brand is in oktober 2013 onder kelders in Ljouwert. Het vuur ontsteert in een winkel en griep dan als een razende om hem heen. De 24-jarige student Itzhard Otte is op dat stuit in zijn kamer in het pand van het Ljouwerter Rieslid Wiep Verma, jonken het brandende gebouw. Hij beziekt het ontsnappen onder reek, maar het slag het net. Na onderzoek besluit het ministerie Verma net te vervolgen. De familie van het slachtoffer kende net maar Libby en spant bij het haven procedure aan om vervolging van Verma aan te dwingen. Met succes. Hij heet Theo Otte wel net in beeld, maar jouwt telefonisch zijn reactie. Hij is blied met het besluit. Het ik de maatje met het statement wat wij maatje willen zien hoe de pandjes mensen net alleen gaan houden, ja. Maar in heel Nederland dat die net samen de verwaai komen als ze hun spullen net van elkaar hebben. Otte wil dat door de behandeling van deze zaak studentenhuizen veiliger worden. Ja, en dat er een certificaat afkomt of een stempel op het oor van dit is goedgekeurd. En net dat het maar zo is dat de een of de oren maar wel de boel van elkaar heeft en een oor net. Dat hij toch nog vervolgen wordt voor dood door schuld, valt Verma rauw op het dak. Ja, het is aangekomen als een bom, iets wat niet verwacht wordt en wat dan toch gebeurt. Dus het is emotioneel heel erg. Maar goed, ik moet niet over mijn emoties praten. Ik moet veel meer inzitten. En daar leef ik enorm mee met de familie Otte zelf. En dat het begrip er ook best is dat zo'n artikel 12 open staat voor zulke gevallen. Maar het slaat in als een bom bij ons in het gezin. Het Hof stelt dat Verma als huiseigenaar aanmerkelijk nalatig is en hij het leven van Otte in gevaar gebracht had. Nevens het Hof is Verma net schuldig aan de oorzaak van de brand, maar had hij te min dienen om het gebouw brandveilig te maken. Het appartement wie bouwkundig in ministeert en daardoor hier het slachtoffer te min tijd om veilig te ontkomen. Het Hof stelt dan ook dat er een grut iepenbier belang is om de zaak tot de rechter beoordelen te laten. Ik zorg naar het belang van mijn cliënt. En mijn cliënt die heeft een persoonlijk belang, zoals elke verdachte. En dat persoonlijke belang is net om in het iepenbier terug te staan. En daar komt bij, als je nou zegt van ik zit fout, dan speelt dat persoonlijke belang net zo. Maar de verdediging, mijn cliënt en ik het ministerie ben ontnota altijd de mening daarin van er is net strafbaar handelen. De gang naar de rechter wordt zwier van Verma. Doch zou het hem ook een kans om zijn verhaal te doen. Dat gevoel heb ik ook, dat een kans is dat je dan ook zeg maar echt ook kunt vertellen waarvan je tot nu toe er niet over hebt mogen spreken. Waar je ook kunt weerleggen. En dat zie ik dan ook met vertrouwen tegemoet. Alleen het is zo moeilijk dat dat na 2 jaar gebeurt. Verma is als Rieslid actief in Ljouwert. Hij denkt de roer tijdelijk te stoppen. Hoe het er uitpakt, de stap om Verma doch zijn volgen te krijgen, mast Otte nemen voor hem zelfs. En als er vrijspraak komt of weet ik wat, nou ja, dan is dat zo. We hebben ik zou van het artikel 12, als dat net of dat de meesten of zijn wordt van nou dat gaat net terug. Dan hebben we nog de pers bezocht en dan hebben we het zadien. Het is net samen dat zijn deel van niks is geweest. Het is nog net duidelijk wanneer de zaak behandeld wordt. Het ministerie wil inhoudelijk net reageren.